Rafke, alsjeblieft. Bacon chips. Je hebt zo'n verhaakje bestaat, hè? Wat zeg je nou allemaal tegen je vader? Ik zeg niks tegen jou. Waarom niet? Je bent dronken geworden. Niks toch? Ja, maar hij zei raak cola. Rafke heeft een raki gedronken en nu is ze helemaal... Oké. Ram zam zam, ken je het liedje nog? Ja. Zing eens. Nee. Waarom niet? Jij bent het hier beter in het zingen. Neem jezelf eens op mee. Maar je voelt je wel lekker. Nee. Wat is er dan? En Hoe komt dat dan? door die Ja, maar waarom drink je dat dan? dat het lekker is. Nee, Rafke, dat doet een nette jonge dame. Ik ben ook geen net. Ah. We zullen dit filmpje aan Max opsturen. Have you finished? Doctor komt. Dokter, dokter. Nee. Want you are wrong city. Ja? Slaven. You are go. Summer Garden Disco play. Oké? De disco met dan. Ja, Summer Garden Disco. Nee, is niet in de jeep. Wat zeg jij? In de jeep. De jeep is weg. De hotelkamer. We gaan naar de disco, ja? Nee, jij mag. Jij mag jezelf verschut gaan. Moet je ook een raki hebben? Nee. Hoe doe je het met je tong? Je doet het zo met je tong. Want baby, ja. Ik wil slapen. Und Slapen, kopkissen. Slapen daar, hier slapen. En hoe komen wij dan op die kamer? slaven, ja. Nee, dat kan niet. Je kunt niet doen. Nee, Josje hoeft niet meer. Josje heeft het wel gehad. Bitte schön, bitte schön. Verdronken zus. Rake finish. Rake finish, ja.